Meneer, wilt u even afstappen? Boa's Steven en Pascal doen hun ronde in de binnenstad van Middelburg. U bent hier in een voetgangersgebied. Dus precies. Dus ik wilde verzoeken om eventjes verder te lopen. Ja? Prima, dank u wel. Zo simpel kan het werk van een boa soms zijn. Je spreekt iemand aan, die zegt oké en doet wat je zegt. En iedereen gaat door met zijn dag. Maar zo gaat het niet altijd en de boosdoener lijkt corona. Je merkt in de reacties wel dat ze al wat geprikkelder zijn. En dat de drempel wat lager geworden is voor die mensen om toch wat moeilijker te gaan doen richting ons. Ja, het maakt het wel ietsje lastiger. Maar ik moet zeggen, nog steeds met de meeste mensen valt heel goed te praten. Ja, een enkele keer is het iets minder. Het is gewoon zo dat maar minimaal aantal procenten die inderdaad op social media of ons echt gaan uitvoeren. Filmpjes maken, de helft eruit knippen, alleen in hun eigen voordeel. Dat is jammer. Ik heb het idee dat sommige mensen ook wel gelijk reageren puur op het pakje. Van oudsher is daar wel een beetje frustratie tegen. Wij zijn geen slechte mensen. Wij zijn hier niet om boetes uit te schrijven. Wij doen gewoon ons werk en wij behandelen anderen hoe dat we zelf ook behandeld willen worden. Ja, mijn ervaring is, met mij en ook mijn collega's valt echt ook gewoon te praten. Behandel ons gewoon als mensen. In plaats van voeteren komt met goede argumenten. En als wij goede argumenten horen, dan kunnen wij daar ook wat mee en dan kunnen we ook gewoon het goed gesprek gewoon aangaan met de mensen. Dus dat wil ik ze vooral meegeven. Geef goede argumenten in plaats van het schelden. Want dan is boa zijn een prachtbaan. Ja, dat is het zeker. Het zonnetje schijnt, we lopen lekker buiten in de frisse lucht. Nou, en vandaag is het ook heel rustig in de stad. Ik kan het nog herinneren, ik kon hier over de koppen lopen op een mooie dag. Ja. Hier in Middelburg, het gaat hartstikke goed. Mensen zijn vriendelijk, het is netjes. Ja, en ook ik ben gewoon lekker nu van het weer aan het genieten. En ik krijg hier nog voor betaald ook, dat is heel mooi.